Nederland komt thuis. Even bijkomen. Dit is de 5 uur show. Vandaag met Viola Holt. Wat een heerlijke kleine lieve kinderen. Hoe vindt u mijn kinderen? Goedemiddag allemaal. Wat zijn ze zoet, hè? Kijk nou toch, ja, je bent zo zoet en je kost helemaal niks. Nee, jij kost helemaal niks, want wat is er aan de hand? U ziet die kinderen niet, maar ze zijn er wel. Die 3000 kinderen, die zijn weg, die zijn zoek. En wij denken natuurlijk allemaal vreselijke, frauduleuze gevallen van de kinderbijslag wel in. En het kindje kost helemaal niks, dat zou leuk zijn. Maar, wilt u even mijn kinderen passen trouwens? Ja? 1, 2. En de fles. Kijk, zo makkelijk doe je dat. Want we hebben vanmorgen even gebeld met de afdeling Burgerzaken in Amsterdam. En het hele bericht in de krant blijkt niet waar te zijn. Die 3000 kinderen, die zijn gewoon verhuisd of naar een andere school geplaatst. Dus het is allemaal flauwekul. Goed, als u kinderen begint meestal met verleiden natuurlijk. Dan moet u even oppassen als u van plan bent om te gaan verleiden. Wij dachten altijd dat Italianen, die macho's, die kunnen het wel. Helemaal niet waar. Er is speciale cursus om te leren versieren voor mannen en vrouwen. En de fout 1 die je kunt maken is een openingszin als van: ken ik jou niet ergens van? Want daar trappen we allemaal niet in. Wij gingen de straat op en vroegen uw favoriete openingszin. Altijd in een dansgelegenheid. Zo, wil je met me dansen of wil je wat van me drinken? Dat soort dingen. En dan komt de rest vanzelf wel. Als het klikt. Dan heb je een vuurtje voor me. Nee, ik geloof gewoon een babbeltje maken en een drankje erbij. En dan zie je wel hoe het loopt. Een goed gesprek en dan uitstraling van de persoon, denk ik. En met welke versierpoging knapt u echt op af? Oh, als mensen zich opdringen. En dan echt inderdaad tegen je aankomen, slok te veel op hebben. En dan denken dat ze, dat ze je kunnen versieren. Volgens mij ben jij de mooiste vrouw die ik ooit op aarde gezien heb. Een beetje flitten, denk ik. En kijken. Een beetje oogcontact. Ja, langslopen. Ik heb ook wel eens gehoord, als ik jou zie, dan hoor ik Beethoven's 9e. Dat vond ik ook een hele mooie, maar het is nooit wat geworden. Onze huiskartonist, die heeft er zo zijn eigen mening over dat versieren in Italië. En dit is de prent geworden. Zeker allemaal naar de cursus geweest, hè? Ja, dat krijg je dan. Wat gaan we doen vandaag? De tarotkaarten gaan spreken voor Benny Nijman. En hij heeft een nieuwe single, een heel vreemd lied, maar het wordt wel hoog genoteerd. Dus daar gaan we van genieten. En de tuinen, hè? De tuinen moeten winterklaar. Rob Verlinde is hier, want het is deze week de week van de tuinen bij de 5 uur show. En hoe je nou die rozen kan laten overwinteren bijvoorbeeld en andere planten, dat hoort u straks van Rob. En naar welke middelbare school stuur je nou je kind? Want dat moet u toch eigenlijk zo in februari wel beslist hebben. Dus het is goed om daar nu over te praten. Dat doen we met uw vragen trouwens. Die worden allemaal gesteld aan staatssecretaris Netelenbos van Onderwijs. Zij is in de studio. Dus als u wilt bellen en uw vraag rechtstreeks aan de staatssecretaris wilt stellen, 0909-0011. Ja, u weet het, hè? Als je ze niet beter kunt maken, dan kun je toch misschien wel hun liefste wens vervullen. En u weet ook dat het motto is van de Doe een Wens Stichting. Bijvoorbeeld de wens van de 14-jarige Stefanie. Ze is al jarenlang een fan van Gordon. En ze zou niets liever willen dan even met hem praten. Kon ik maar even bij je zijn, heeft ze vaak gedacht. Of eventjes naar zijn optreden gaan. Nou, de Doe een Wens Stichting regelde een ontmoeting met Gordon. En wij waren natuurlijk als de kippen bij. Nou, Stefanie is een heel vrolijk kind. Heel sterk. Echt een vechtertje. Ze is heel erg intelligent. Ze heeft alles gelijk door. Dus ze weet eigenlijk nu al vandaag dat er iets staat te gebeuren. Terwijl niemand wat heeft gezegd. Stefanie is een heel vlotte meid. En ja, doet heel veel dingen. En ja, ze is gewoon heel gezellig. Nou, de hobby's zijn dus muziek luisteren. En majoretten. Twirlen. Twirlen, dat is met een stok. Met een baton allerlei kunst uithalen. Gooien. Met een groep. De grootste wens is om Gordon te ontmoeten. Ja, omdat ze hem zo goed vindt. Leuk is die. Grappig. De liedjes vindt ze mooi.
zijn hier bij TMF en ik heb een afspraak met Stephanie. En ze weet van niets. Ik vind het heel leuk. Hey. Ja, bedankt. Hallo, Stephanie. Hey, ik zag dat je met hele mooie auto's bent gekomen, met politie-escorten. Nou, zeg. Als koningin Beatrix ben je hierheen gereden. Twee motoragenten voor je, hè? Ben ik je prins op het witte paard? Hier is de nieuwe plaat. En ik heb er wat heel liefs in gezet. Voor jou. Leuk. Leuk, hè? Dank je. Weet je wat er gaat gebeuren nu? Je gaat naar een optreden van mij kijken. En er zitten geloof ik iets van 4.000, 5.000 mensen in de zaal. Ja. Dus dat is heel veel. En jij staat helemaal vooraan. Helemaal zonder iemand om je heen. En als verrassing ga ik ook nog een liedje voor je opdragen. Nou, is dat goed of niet? Welke wil je horen? Geef me de kracht. Geef me de kracht? Ah. Ga ik voor jou zingen? Geef me de kracht. Hè? Geef me de kracht om weer te stralen als een ster in de nacht. Laat me verdwalen in jouw hemelse kracht. Het voelt zo zacht dat jij voor me bent en dat jij op me wacht. Gaan we die voor je zingen, ja? Speciaal voor Stephanie zing ik vanavond. Geef me de kracht. Here we go. Here we go. Om te stralen als een ster in de nacht. Zijn liefde verwarmen. Dat jij op me bent en dat jij op me wacht. Ja, fantastisch dat Gordon dat gedaan heeft. En Stephanie, ook namens ons heel veel kracht zult het nodig hebben. En als u iets meer wil weten van de Doe een Wens Stichting, hoeft u alleen maar even te kijken op RTL Text pagina 73. We moeten de tuinwinter klaar maken. Dat is de reden dat we deze week bij elke dag aandacht aan gaan besteden. De tuinwinter klaarmaken. Ik dacht dat het lang gebeurd was, maar we gaan het onder deskundige leiding doen van Rob Verlinde. Hi, Rob. Hi. Wil je luisteren, hè? Ik zal het je eerlijk zeggen. Als ik zo om me heen kijk, dan denk ik dat de meeste tuinen in Nederland al winterklaar zijn. Nou, nee hoor. Er zijn eigenlijk altijd klusjes in de tuin. En over één plant hebben we het nog helemaal niet gehad. En dat vind ik een van de belangrijkste planten, de roos. De roos. En daar moet wel het een en ander gebeuren. Ik heb er ook een van 6 meter. 6 meter? Ja, en ik dacht dat de roos heel sterk was, want hij staat bij mij nog helemaal... Picobello. Prachtig bij. Dat klopt, maar die roos is ook heel sterk, maar hij heeft wel spelregels. Hij heeft bepaalde zwakke plekken en die moet je goed inpakken voor de winter, hoor. Aren't we all. Maar wat moet je met rozen dan doen om ze de winter door te halen? Wat moet ik nou doen met die ene roos die ik heb? Nou, eigenlijk klinkt het misschien gek. In wezen niet gaan snoeien, dat is een van de belangrijkste dingen. En dan zit er een bepaalde plek aan die roos... en dat zal ik je zo laten zien, die moet je op een hele goede manier beschermen. En dat is eigenlijk meer tegen het uitdrogen door de zon en de wind. En doe je dit niet, dan kan het behoorlijk fout gaan. Van de wind kan die ook uitdrogen? Jazeker weten. Oh, want de zon is ver te zoeken natuurlijk in deze dagen. Hè? Goed, laten we even kijken, want Rob heeft het allemaal lekker voorgedaan. Laten we even kijken. Het is planttijd, en zeker planttijd voor de rozen. Dan mag je nooit gaan planten als het vriest, want die grond is dan onderkoeld... en de hergroei van die roos of boom of gewone plant die je in de tuin gaat zetten... dat gaat niet voorspoedig, dat gaat zelfs zeer slecht. Dus nooit planten als het vriest. Nou, rozen die kan je planten vanaf oktober tot en met april. Wat moet je nou doen? Je hebt die rozen aangeschaft, dan zijn het allemaal van die losse takjes, de wortels. Dan moet je hem eerst een dag en een nacht in een emmer water zetten. Dan verzadigen die cellen zich weer met vocht. Als je hem dan in de grond zet, dan pakt hij goed in de grond. Hij gaat gelijk goed groeien. Nou, wat moet u nog meer doen? En dat is heel belangrijk om te weten. Normaal zeg ik altijd, je moet nooit de planten dieper zetten... als dat ze bij de kweker op het veld gestaan hebben. Nou, dat zou deze diepte zijn. Doe je dat bij een roos, dan gaat het echt fout. Hier zit het zwakste gedeelte van een roos, dat is deze knobbel. Hij moet 10 centimeter dieper staan als dat hij bij die kweker gestaan heeft. Als je een roos gaat planten, doe dat dan altijd wel in roze potgrond. Dat is heel belangrijk, want een roos houdt van grond die goed vocht vasthoudt.
En vooral een zandgrond, die is erg los van structuur. Die houdt weinig vocht vast. En van de zomer ga je dan je groei van je rozen merken. Dus een rozenpotgrond. Anders is het met rozen die we in de tuin hebben staan. Op een gegeven moment is die opgedrukt. Die wortels die drukken die hele plant omhoog. En die knobbel komt weer boven de grond. Die moet je beschermen. Die moet je aanheuvelen. Ja, dat is een vakterm. Maar het is niets anders dan zand eromheen gooien. Dat doe je op deze wijze. Je gooit het zo omheen. Het is net of er een mol bezig is geweest. Kijk, en zo is hij beschermd. Anders is het bijvoorbeeld met deze roos. Die heeft hier die knobbels zitten. Nou, die zou je dan ook moeten aanheuvelen. 2 meter grond eromheen. Dat kan natuurlijk niet. Dat kun je anders doen. Je pakt sparretakken en die ga je eromheen binden. Op deze wijze, dan is je goed beschermd tegen de vorst. Nou, vorst, eigenlijk de zon. Want het gaat meer om het uitdrogen. Soms zie je dat ze de plastic zakken overheen doen. Ben ik geen voorstander van. Het wordt te heet in die plastic zak. Hij gaat voortijdig uitlopen zonder van de energie van die plant. En dit staat natuurlijk fraaier. Dan zijn er soms sommige mensen die zeggen, nou knip dat weg wat eruit steekt. Moet je niet doen. Rozen snoeien, dat is een klusje. Dat doen we pas na 1 maart. Nou, ik heb er weer van geleerd. Het staat ook leuk ook, want na je kerst kan je gewoon de takken in de roos hangen. Ja. Je hebt een stokroos, een stamroos, ik heb een klimroos. Een klimroos, want jij gaf aan, ik heb een tak van 6 meter. Dat is een hele lange sliert, hè? Nou moet je niet de neiging krijgen om die hele lange tak, dat je denkt, nou, dat vind ik maar wild en lelijk staan, die knip ik bij de grond af. Dat is de belangrijkste tak van de klimroos die je hebt staan. Die hele lange slierten zijn namelijk de bloemtakken voor het volgend jaar. Ja, zie wel, dat heb ik weer. Als ik daar niet geluisterd had, had ik morgen gewoon knip gezet. Ja, dat doet, moet je hem luisteren natuurlijk altijd. Een prachtig New Dawn. Heet ja, hem al, hè? Een hele mooie lichtroze. New Dawn, ja. Nou, dat moet nog blijken, want hij staat er net in. Hij heeft nog niet gebloeid. Nou, dat komt wat aan, hè? Hij heeft nog niet gebloeid. Zeg, maar heb je daar een vrachtwagen vol, wat ik bij mijn grootmoeder altijd voor de ramen zag staan? Wat ja, is daarmee? En bloeiende kamerplanten. Kijk, buiten is er bloeien over, hè. Rozen, dat bloeit altijd schitterend. Nou, dat is afgelopen. En in huis kan je het lekker opfleuren. Dan vind ik het altijd zo jammer. Tegenwoordig wordt vaak gezegd van bloeiende kamerplanten. Ik vind het een beetje tuttig, wordt er dan gezegd. Mm. En dat komt eigenlijk omdat de meeste mensen er teleurstellingen mee hebben. Een bloeiende kamerplant die bloeit altijd in november, december, januari. En die houdt eigenlijk van een hele koele plaats als hij wil bloeien in de huiskamer. Nou, je weet zelf wel, wat is er in de huiskamers gebeurd? We hebben een heel ander soort verwarming gekregen. Mm-hmm. Vroeger bij jouw moeder thuis was dat waarschijnlijk ook. Had je toch de kachel midden in de kamer? Mm-hmm. En de ijsbloemen op de ramen? Ja, of niet? Dat wel. Nee, of hadden jullie al centraal verwarming? Ik kwam uit andere kringen, hè? Ja. Maar... Nou, wij hadden gewoon een kacheltje thuis. Wij waren van die kringen, we hadden dus geen centrale verwarming. Nee. Maar er stond die kachel midden in de kamer. En de ijsbloemen stonden altijd op het glas. Die vensterbank was heel cool, hè? Dat je zelf nog zo'n mooi plantje geworden bent, zeg. Dat valt je mee, hè? En die bloeiende kamerplant die stond op zo'n hele coole plek. Ja. En dan gingen ze me ook nog, als het 's middags dus wat warm werd, ging er een krantje omheen, dat de zon er niet op viel. Het was een hele mooie, coole plaats. Tegenwoordig, die vensterbank is zo warm. Als je daar zo'n bloeiende kamerplant neerzet, gaat het vaak zeer snel mis. Gaat de kopjes hangen, hè? Gaat ze heel zielig. Kijk, hier heb ik al een kopje in handen. Ik heb er hier, hè? Ja, kijk. Waar het heel vaak mee misgaat. En ik zag er hierachter eens staan. Die is zielig. Die is zielig. Die krijgt echt de prijs nummer 1 van zielig. Dat is niet een treurmerietje. Dat is zielig, ja, hè? Is heel zielig, hè? Cyclame, alpenviooltje, lichtkoel, geen zon. Lauw water op schotel, geen voetpad. Dat is dus allemaal niet gebeurd. Als je namelijk een cyclame hebt... En waarvoor zijn de meesten noemen ze hem tuttig? Omdat ze hem zo krijgen en dan is het niet veel. Zielig, hè? Ja. Je moet hem zorgen dat hij... Wat moet je dan doen? Nou, je moet zorgen dat hij altijd lauw water krijgt op de schotel. Dat geldt eigenlijk voor alle planten. Je moet niet zo die kraan openzetten. Ja, lauw water. Ja. Dan zit hij op de schotel. Je vult die schotel met lauw water. Dan na een kwartier moet je het water weggooien wat nog op die schotel staat. En eigenlijk moet je dat 3-4 keer per dag herhalen. Waarom? Heeft hij genoeg gedronken? Ja, en hij moet dus geen natte voeten krijgen, want dan verrotten zijn wortels. Nou is er een trucje voor, hè? Stel dat je zo'n cyclaam hebt en je zegt, ja, ik wil dat het goed gaat, maar ik kan geen 4 keer per dag dat ding water geven, dat is me te veel. Dus ga je hem in een grotere pot zetten, maar dat doe je onderin. Als je bloemstukken maakt, heb je toch van de steekschaar? Ja. Nou, dat doe je onderin die pot waar die cyclaam in gaat zitten. Dan haal je hem er dus uit, dan pak je een andere sierpot. Onderin gaat dan in die pot van het steekschuim, zo'n laagje. Dan zet je die plant erin, dan geef je hem op die schotel water. Maar wat gebeurt er nou? In dat steekschuim gaat water zitten. Tuurlijk. Dan heeft hij de hele dag genoeg reservewater. Gaat hij dan weer rechtop staan? Daar gaat hij weer rechtop staan. Ja, ik vind dat wel heel zielig. Kan het nog goed komen met deze? Dat hij zo hoort hij, hè? Zo hoort hij. Nou, het kan wel goed komen, maar... Wat je ook moet doen, en dat geldt voor de cyclaam altijd... als je hem er zo
afhaalt. Dat je denkt, nou, die bloem, het ziet er niet uit. En je laat dit stukje zitten, ja, dan is het ook fout te boel. Als je die klaar bloem eruit wil halen, pak je hem zo. Dan draai je even aan die stengel. Kijk, dan trek je hem er helemaal uit. De hele stengel weg nu? De hele stengel weg. Dan mag het beslist geen stukje blijven zitten. Want dan kan die rot op de bol. Het is een plant met pretenties, maar dat wisten... Een plant met pretenties, ja, dat zei je nou, ja, gisteren ook. Dat vond ik zo mooi uit. Je moet, ja, een boek schrijven, dat heet een plant met pretenties. Ja, wacht, dus het zijn lastige dingen. Het zijn, nou, lastige dingen. Als je je nou aan die spelregels houdt, dan worden ze natuurlijk prima. Dat geldt ook voor meer planten, want ik heb hier, want ik vind deze zielig. Ja. Maar ik weet niet wat je van deze azalea vindt. Ja, die vind ik ook een beetje zielig. Die heeft donkerrode knoppen. Kijk, die heb ik zo aan mijn handen, ja, hier. Is niet dat, goed. Moet, dat hoort eigenlijk allemaal weg te zijn. Oh, moet allemaal weg zo. Ja, wat dus uitgebloeid is, dat moet je meteen weghalen. Maar met een azalea is het ook zo. Het is eigenlijk een buitenheestertje. Nou ga je die binnenzetten. Ik vertelde net al dat eigenlijk de huiskamers te warm zijn. Als je die in de vensterbank gaat zetten, de zon staat er even op. Nou, dan is die zo weg. Wat moet je met deze plant doen? Je moet hem eigenlijk elke dag een douche geven. Je dompelt hem even goed onder. En direct als hij uitgebloeid is en je wil hem overhouden, dan zet je hem op een koele slaapkamer. Want in de huiskamer hou je hem niet goed, hoor. Nee, slaapkamer, koel. Slaapkamer. Bij de open ramen, de slaapkamer. Slaap bij open, ja, ramen en zo. Maar ja, planten mogen we niet op de slaapkamer, dus een andere koele kamer misschien. Nou, dat is niet waar. Planten mogen wel op de slaapkamer. Geven s'nachts toch andere... Dat is eigenlijk een misverstand. Monoxide, nee, hoe het is. Een misverstand? Het is een misverstand. Planten op de slaapkamer is heel gezond. Een boertje laten geven af en toe. Een boertje laten geven. Dus dit komt nog wel goed. Dit komt allemaal goed. Goed. Nou, in ieder geval, ik denk dat u er ook veel aan gehad hebt. Ik heb weer geweten wat ik met mijn rozen moet doen. Ik ga ze in de dennentakken zetten. En je gaat bloeiende kamerplanten in de huiskamer. Bloeiende kamerplanten in de huiskamer. Morgen ben je er weer, dan gaan we een boompje planten. Want dat moet je ook doen in deze tijd, hè? Dat moet je ook in deze tijd. Dan vind je zo'n leuke ligusterhaag hebben in het voorjaar of zo, dan echt, zeg maar wat. Nee, gewoon echt grote bomen, struiken, alles kan je nu planten. Nu is het planttijd. Hij kan ook alles, hij, ja, kan ook alles. Nou, deze boom is afgelopen in ieder geval. Dankjewel, Rob, okay, tot morgen. Hoe weet u nou of u de goede middelbare school hebt gekozen voor uw kind? Of het kind wil misschien heel iets anders dan u. Nou, bij ons straks in de studio is staatssecretaris Tineke Netlebos van Onderwijs. En die geeft antwoord op uw vragen. Dus hebt u ze, want in februari moet u kiezen voor uw kinderen, voor de middelbare school. Bel dan even snel 0909-0011. Mevrouw Netlebos zal uw vraag straks beantwoorden. Nederlands leukste Nederlander is terug met zijn eigen show. André van Duin, morgenavond om 20:30. Op 4. Hey, ik heb hem. Tada. Hey. Oh, lekker jank gedaan. Met video erin. Hey, je hebt toch wel aan de bonbons gedacht? Tuurlijk. Maar je zou toch bonbons? Ja. Kan niet, dames? Ja. Ik wil nog wel zo'n bonbon. Ja. Bonbonblok. Je ziet hem, Blok. Je proeft bonbons. Nederland heeft het te pakken. Tethysept, het natuurlijke gezondheidsbad, helpt. Het badconcentraat met krachtige etherische oliën. Voor gezonde luchtwegen. Tethysept helpt. Wanneer je het te pakken hebt. Wie zijn de welgevormde jonge dames die American voetbalspelers omringen en toejuichen? Geluk, spanning en veel tranen vertellen het verhaal van de cheerleaderverkiezingen in Amsterdam. En u bent ooggetuige. Vanavond, 10:50. Kijk, ze zijn er nu ook in mini-blokjes. Zeg, meneer De Haas, in zaken de kadastrale registratie van deze hectare zijn wij genoodzaakt u te persecuteren. Wat? Nu ik u hier toch Corpse Vitalis tref, wil ik u erop wijzen, meneer De Haas, dat de semantische vorderingen van uw dochters jongstleden sterk stagneren. Wat? Het uitlageren van synchronisatie differentieel gaat aardig centje kosten. Wat? Wat bedoelen ze eigenlijk? Durf duidelijke taal te vragen. Dag dames en heren, ik heb iets bijzonders voor u. En wel, 3 kansen op 15,7 miljoen. Dat vindt u in deze envelop die binnenkort bij u bezorgd wordt. Hierop zitten 3 zegels. En iedere zegel is goed voor 1 kans op de postcode kanjer van 15 miljoen 700.000 gulden. Plak deze zegels vandaag nog op deze bon 1, 2 en 3. Als ik u was, plakte ik de zegels vandaag nog. Want 15,7 miljoen win je alleen bij de postcode loterij. Yo estaba escuchando.
het gewoon niet missen. Kijkt u aanstaande zaterdag om 8 uur naar Sterren voor Kinderen. Dit is het prachtige album van Frank Galan. Een album met temperament en romantiek. Allegria, het album van Frank Galan, ligt nu in de winkel. Ja, fijn dat u er bent. Het wordt straks spannend voor Benny Nijman in de 5-uur-show, want de tarotkaarten gaan over hem spreken. Misschien zeggen ze wel iets over zijn nieuwe hit, over zijn liefdesleven. Misschien gaat hij wel helemaal verdwijnen uit Nederland of met een andere zangeres samen. Die kaarten die liegen natuurlijk niet. En wie een foster parents kind op een afstand adopteert, die helpt niet alleen dat kind dat het zo nodig heeft, maar dat hele dorp en al die familieleden. En Hans van Willigenburg liet zijn koffie even wat hij was en ging voor het foster parents plan naar Bangladesh. Ja, u dacht toch niet dat ik even niets aan mijn conditie ging doen, hè, als ik in Bangladesh ben. En die heb je ook wel nodig, want we zijn hier heel hard, maar heel fantastisch aan het werk, om u aanstaande zondag een geweldige Foster Parents uitzending te bieden. Bijna 6 uur lang. Ik ga niet beginnen te vertellen wie er allemaal komen. U moet kijken, het wordt zeer de moeite waard. En ik ben dus in vorm. Aanstaande zondag dus, mis er niks van. Ik zal er ook bij zijn, Hans en Mireille. Een 5 uur durende uitzending van Koffietijd. En allemaal voor het Foster Parents plan. De kaarten gaan spreken over hem. En ze zeggen over hem: in 1998 gaat zijn carrière weer bergopwaarts en hij is uitermate tevreden over zijn laatste cd. In het verleden heeft hij zijn intuïtie niet optimaal gebruikt. Vanaf nu moet hij liedjes maken waar hij voor 100% achter staat, zeggen de kaarten. En het is verstandiger zijn financiële zaken meer naar zich toe te trekken om het overzicht te blijven houden. Nou, de kaarten hadden het natuurlijk over Benny Nijman. Daar ben je. Hoi, ga zitten. Nou, wat vond je er tot nu toe van die uitspraken? Dat hebben de kaarten allemaal verteld. Niet te geloven. Ja, financieel ben ik nooit de sterkste geweest natuurlijk. Nee. Dat geef ik altijd uit handen, dat is waar. Eigenlijk moet je dat soort dingen naar je toe trekken, maar ik heb er geen tijd voor. Ik kan er ook niet. Nee, maar let op, hè. De kaarten hebben je gewaarschuwd. Ja. Meer naar je toe trekken, toch? En dat 98 een goed jaar wordt, ja, daar hoop je alleen maar op. Daar hoop je alleen maar op. Maar je moet 100% achter je liedjes staan, volgens mij. Sta jij altijd 100% achter je liedjes? Altijd, ja. Hoewel je er nou één hebt over vrouwen, nou, hè? Over vrouwen? Nou ja, daar gaan we het straks over hebben. We gaan eventjes kijken, want bij ons aangeschoven is Marcel Gerter, de kaartlegger. Ben, je hebt een vraag. Je mag hem nu stellen aan de kaart, aan Marcel. Oh jee, wat was mijn vraag ook alweer? Ik ben zo met theater bezig op dit moment. En ik ben daar een hele nieuwe toekomst aan het opbouwen, eigenlijk. Hoe zich dat ontwikkelt? Mag je met die vraag in gedachten allebei de stapeltjes schudden? Alle twee schudden? Ja. Theater. Ja, ik ben zo bezig met dat theater. Het is echt mijn ziel in mijn leven. Dat wil je. Op dit moment. Ik kan kaartjes schudden, het valt me ook al op. Ja, nou, deze zijn een beetje vreemd voor vorm. Spannend. Ja, mag je uit deze rij 3 kaarten pakken en ze 1 voor 1 aan mij geven zonder ze om te draaien. Ja, dankjewel. Nou, nog 2. Ja, merci. Nou, nog 1. Ja, dankjewel. Nou, ik ben benieuwd. Kansen voor Benny in het theater. Het geeft je wel een hoop onrust, omdat je niet goed weet hoe je op dit moment daar vorm aan moet geven. En inderdaad moet je voor wat betreft die financiën, dat is een aspect wat die laatste kaart aangeeft, waar je zelf ook niet te veel in moet investeren. De eerste kaart geeft dat inderdaad het theater een hele nieuwe richting is, waarbij je min of meer de richting die je in het verleden gevolgd hebt van singles, cd's en optreden achter je laat, het er nog wel bij doet, maar niet meer de hoofdzaak wordt. Maar pas op voor de illusies en die desillusies die je hierbij hebt. Die tweede kaart is een waarschuwing dat je wel met beide benen op de grond moet blijven staan. Want je hebt het zo ontzettend in je hoofd en dat het een enorm succes, je wilt het per se een enorm succes laten zijn, maar als het in eerste instantie even wat minder uitpakt dan wat je zelf in je hoofd hebt, dan moet je niet gelijk het hoofd laten hangen en denken dat het niks wordt. Want het is lange termijn.
Dit is niet iets wat je op hele korte termijn zo van de grond af krijgt dat je denkt van wauw, dit was het dus nu. Ik heb voor mezelf een 5-jaar plan gemaakt. Ja, is dat goed, 5 jaar? Ja, absoluut. Ja, omdat je eigenlijk te onrustig bent nu om daar concreet stappen in te ondernemen en je daarin vast te leggen. Dan moeten nog een aantal zaken, met name die financiën, daar blijf ik op hameren. Komt weer de financiën boven. Ja, dan moet je eerst zorgen dat dat goed is afgedekt. Want dat is een van de zaken die bij jou nog wel eens naar de verkeerde kant wil doorslaan. Onmiddellijk een nieuwe accountant nemen. Ja, bijvoorbeeld. Ja, maar je wilt misschien een hele grote theatershow met heel veel licht en heel veel koren en nee, mensen die je allemaal moet uitbetalen. Nee, ik ben gewoon op een heel andere. Ik probeer een hele andere weg in te slaan. Of heel anders. Niet, ik blijf natuurlijk Benny Nijman, ik blijf in mijn liedjes. Maar ik wil toch meer theater maken. En daar is dat liedje, wat jij dus niet leuk vindt. Nou, nee, dat is daar een voorbeeld van. Nee, weet je wat ik vind van het liedje? Ik vind het een beetje vrouw-onvriendelijk liedje. Maar dat betekent ik heb het gehoord bij de ringen. Ik dacht dat ik een hartklap kreeg. Ja. Maar luister, ik heb wel het idee dat het een beetje cabaretesk is. Het is een cabaretliedje. Het gaat over dames die naar de schoonheidsspecialisten gaan. Daar weet jij natuurlijk alles van. Nee, ze gaan naar de plastische chirurg, jongens. Zeg dat nou gelijk. Naar de plastische chirurg, ja. Oké. Maar ik bedoel, het is een maatschappelijk verschijnsel. En de essentie van cabaret is om een maatschappelijk verschijnsel te pakken, daar de vinger op te leggen en dat op een leuke manier te doen. Ik geef geen waardeoordeel, ik zou het ook doen. Ja, dat is fijn. Maar je zegt wel, alle mannen worden mooier als ze ouder worden. Nou, Ben, dat is ook niet zo. Mannen worden prachtig als ze ouder worden. Waarom nou? Hè? Mannen zijn toch ook verlopen voor laptopkopjes en hangbuiken en bierbuiken. En dat is ook niet zo mooi. Nee, maar het is toch een geintje, Viola. Oké, okay. Nee, dan weet ik het. Nee, dan vind ik het een leuk geintje enig. Maar we gaan nog even door. Jij zegt, namelijk je weet 100% zeker, dat het een grote hit gaat worden. Had je dat nou meteen toen je het schreef? Dat je dacht, dit wordt het? Nee, dat weet je natuurlijk nooit. Maar ik heb van met mensen gehoord van cafés die op het lied, bijvoorbeeld mijn buurmeisje, die was een stap in Utrecht. En de schijners in cafés helemaal uit hun dak te gaan. En ik hoorde van mensen uit Maastricht. En het is gewoon een gezellig, leuk. Het is weer eens wat anders. En er is nooit over gezongen. En waarom niet? Nee. Ik ben geen waarde hoor. Nee, ik vind het allemaal best. Het allemaal best. En als ik jou zie, dan zie ik hoor ik de negende van Beethoven. Oh, ja. Ook alweer. Nou, dat zou nou mooi zijn als je dat eens ging zingen. Ja. Over 2 weken komt je droom achterna uit. Dus het album. Ja. Wat is die droom? Je droom achterna. Nou, dat is wat hij eigenlijk zegt. Ik probeer mijn carrière vorm te geven. En ik ben nu met een nieuwe theatertour bezig. En dat gaat hartstikke goed. Ik word geregisseerd voor het eerst in mijn leven. Ben ik geregisseerd door Fred Floris van Donkey Shocking. Ook een beetje schuldig aan deze tekst. Mm. En het is een beetje. Ik wil een beetje de cabaret. Ik wil wat meer theater zonder Benny Nijman onmiddellijk weg te gooien. Ik bedoel, ik zal altijd mezelf blijven. Goed. Nou, wat vond je van de uitslag van de kaarten? Dat financiële kwam het telkens maar weer terug. Ja, dat financiële is natuurlijk een beetje beangstigend. Maar ik vind je moet gewoon doorzetten. Vooral de aankondiging. En in principe, als je maar gelukkig bent. Ja, toch? Als je maar. Dat vind ik nou ook. Laten we het daar nou op houden. Goed. Marcel, hartelijk dank voor het kaartje. Benny, ga jij vast naar jouw plek toe, want ik ga een mooie aankondiging voor het lied maken. Let op, je kunt het allemaal meezingen zo meteen. Ja. Dankjewel. Dankjewel. Ja, terwijl Benny naar zijn plek gaat, kan ik u vertellen dat ook hele leuke vrouwen heeft hij bij zich. En het gaat over vrouwen. Mooi zijn alle vrouwen. En het is gelijk je inhaken en meezingen. En ik denk wel dat Benny een beetje de cabaretkant opgaat. Als het hem niet te veel geld kost, dat weten wij maar weer. Dat is de primeur van vandaag. Benny Nijman, met zijn mensen om zich heen. En alle vrouwen zijn mooi. Welbekende oeroude verhaal over vrouwen en hun schoonheidsideaal. Zijn al sinds Eva zo bang voor rimpels in hun buik of wang. Gelukkig is er nu de laserstraal. Mooi, mooi, mooi zijn alle vrouwen. Mooi, jong en strak, vol zelfvertrouwen. Ze zijn de vondst der natuur, maar die blamuur wordt de mannen een tikkeltje duur. Mooi,
zijn ze verguld. Ja, want zo wordt hun leeftijd verguld. Zijn de eeuwige complexen van de vrouw. Dat streven naar perfecte lichaamsbouw. Hoe komt het dat een man niet moordt? Hij komt qua schoonheid niets tekort. Omdat hij elk jaar weer mooier wordt. We zijn weer toe aan 5 op een rij en ik ga spelen met Angelique Schoonheid uit Soest. Schoonheid, ja, mooi. Hallo. Toepasselijke naam, Angelique Schoonheid. Als we net zo'n, zeg maar, zo'n schoonheidslied hebben gehad. Je had het gisteren goed. Ja. Hou je van vogels? Ik hou wel, nee. Helemaal niet. Nee, ik vrees ze niet. Nee, nou, toch gaat het over vogels. Nou, maar het is misschien een beetje makkelijk, want ik ga je eerst als eerste vraag stellen. Welke vogel legt het grootste ei? Dus daar komen we misschien uit. Laten we even kijken wat de mogelijkheden zijn. Nou, dat is een hele grote vogel. Moet je natuurlijk als eerste nemen. Een kalkoen. Kalkoen vind je groot. Ja. Een gans. Ja, dat is ook een groot. Ik denk een fazant. Fazant op 3. Een eend en een duif. Een eend en een duif. Nou. Ik geloof dat je er helemaal niks van af hebt gebracht, maar we gaan kijken. Een gans is deze plaats 95 gram. De kalkoen op 2, 80 gram. Dan de eend op 3, 70 gram. De fazant 30 gram. De duif is 20 gram. Dat is één goed, 50 gulden. Nou, betekent dat, ja, dat is dat toch is wel leuk, wat. Ja. Ja, joh, maar nou krijgen we ook een hele moeilijke vraag. 50 gulden heb je, maar je kan het verminderen, hè? Oh, volgende vraag. Welke vogel is het snelst? Lopen of vliegen? Vliegen. Nou, wat de post wordt altijd gebruikt, waar wordt de post nou altijd voor gebruikt? Duif. Ja. Kijk, die gaat snel hoor. Oh, nou, en dan? Dat is goed. Gans. Is dat moeilijk zeg? Een eend. Nee, fazant. Een fazant. Ja, dat kan niet meer. Nee, oh, dat kan niet meer. Nee, ja. Nou, dan de gans en dan de kalkoen. Gans en dan de kalkoen. Ja, nou, op 1 de duif. Jawel, want die haalt 100 kilometer per uur. Dan de gans, 80 kilometer per uur. Dan de eend, 70. De fazant, 60. En de kalkoen, die kilometer 30. Dus je hebt wel 100 gulden toch nog. Oh, wat leuk. Ja, ja, bedankt. Leuk, hè? Ja, hartstikke bedankt. 100 gulden. U zegt misschien thuis, ik kan er veel meer van maken. Moet u even een leuk briefkaartje insturen. En dan wil ik uw naam, uw leeftijd, uw adres hebben. En dan kunt u ook het wachtwoord raden. En het wachtwoord van vandaag... Ik wil even laten zien, dat gaat over die cursus versieren voor de Italianen. Zeker allemaal naar de cursus geweest, hè? Angelique, met 100 gulden ga je terug naar Soest. Dat is toch leuk? Heel erg bedankt. Doe er iets leuks mee. Ja, koop een leuk. Mooie roos of een tuinplant. Je weet hoe je ze verzorgen moet. Okay, dankjewel, bedankt. Angelique. De overgang van de basisschool naar het middelbaar onderwijs is voor kinderen een hele stap. Maar ook voor de ouders. Want hoe kies je nu de beste school voor je kind? Dagblad Trouw heeft een vergelijkend waaronderzoek gepubliceerd... waarbij scholen een rapportcijfer kregen.
Daarbij is vooral gelet op de cijfers van de kinderen, het aantal zittenblijvers en geslaagden. Dit heeft voor nogal wat onrust gezorgd. Maar waar let je nou eigenlijk op als ouder wanneer je een school kiest voor je kind? Van de afstand tot huis. En van kinderen in de buurt, waar de meeste kinderen in de buurt naar school gingen. Openbaar onderwijs. En dat was, ik woon in Vleuten in een dorp, daar was maar één school. Dus dan heb je weinig keuze. De betrouwbaarheid van de school, de goede naam van de school. En toch ook wel hoofdzakelijk dat het goed is voor het kind. Dat het kind het leuk vindt om naar toe te gaan. Staatssecretaris van Onderwijs, mevrouw Netelenbos, is vandaag bij ons te gast om uw vragen te beantwoorden. En ze zit inmiddels naast me. Welkom, mevrouw Netelenbos. Ja, u krijgt een applaus, uiteraard. Een goede school uitkiezen voor je kinderen lijkt me geen gemakkelijke opgave. Het moet nu weer gebeuren. Wat kun je nou het beste doen om je voor te bereiden op zo'n keuze? Kijk, eigenlijk zeiden de ouders dat al, hè, waar ze op letten. Maar het beste is toch om naar de school toe te stappen, met school te praten, een beetje rond te kijken, misschien ook eens een keer in de klas te zitten. En je kunt ook, als je dat wilt, in het jaarverslag kijken van de school, van hoe het gaat op de school, wat ze belangrijk vinden, wat voor extra dingen ze doen. Juist. Nou zijn er heel wat scholen die in het onderzoek, het groot onderzoek, een onvoldoende hebben gekregen, ja, zeg maar. Wat vindt u eigenlijk zelf van hoe het gesteld is met de kwaliteit van de middelbare scholen in Nederland? Kijk, eigenlijk kun je dat het beste weten wanneer je je vergelijkt met het buitenland. En dan kun je toch zien dat wij het eigenlijk heel goed doen. Onze Nederlandse scholen zijn eigenlijk allemaal heel goed. En dat Ja, maar waar vergelijkt u ze dan mee? Met Oeganda of met... Dat zou te makkelijk zijn. Nee, we doen in OESO-verband, dat zijn de landen in Europa, plus ook de Verenigde Staten, vergelijken we onszelf met elkaar. En dan zie je dat wij het bijvoorbeeld heel goed doen met reken- en wiskundeonderwijs. Dat we het ook goed doen met talenonderwijs. Dat begrijpend lezen bijvoorbeeld wel ietsje beter kan. Nou, daar zijn we gezamenlijk, ook ik, aan het werk om te kijken hoe dat dan anders moet. Maar wij doen het door de bank genomen toch heel goed in vergelijking met vergelijkbare landen. Aha, ja, maar je zal maar één krijgen, dat is ook heel vervelend. Bij ons is Louisette Kloeg. Louisette, je hebt een vraag aan de staatssecretaris. Ja, ik heb twee kinderen op het Montessori basisonderwijs, de basisschool. En als ik dan zo'n onderzoek lees, dan ben je daar natuurlijk niet echt gelukkig mee als je leest dat Montessori scholen in het voortgezet onderwijs er eigenlijk slecht uit het onderzoek komen. Nou vraag ik me af, in die tweede fase is de zelfstandigheid van kinderen heel erg belangrijk en wordt er u ook heel erg gestimuleerd. En dat was juist een van de redenen om kinderen, voor mij bijvoorbeeld, om de kinderen op Montessori school te doen. En ja, ik vind daar niet zoveel van terug in dat onderzoek. Dus ik wilde graag weten, hoe kijkt u daar dan tegenaan? Moet ik wel mijn kinderen, kan ik die voortaan ook in het vervolg op de Montessori blijven doen? Ja, ik vind dat je daar als ouder zelf een keuze in moet maken samen met je kinderen. Hè? Want wanneer je 12 jaar bent, vind je er zelf meestal ook nog iets van. En ik vind ook niet dat ouders nu met trouw in de hand moeten gaan kijken hoe zit het nou met die cijferlijst, want dan doe je toch wel heel erg tekort aan scholen. Mm-hmm. Want er is naar een aantal dingen maar gekeken. Nou, bijvoorbeeld Montessori-scholen, die hebben dat zelf ook uitgelegd. Zeiden, ja, bij ons in de stad verhuizen bijvoorbeeld veel kinderen. Nou, dat wordt dan meteen opgeschreven als voortijdig schoolverlaters. He, of iemand zei van, bij ons zitten veel balletleerlingen op school en als het plotsklaps niet goed met het ballet gaat, gaan ze terug naar Den Helder of naar Maastricht. Nou, en dat wordt opgeschreven als voortijdig schoolverlater. En dan scoor je dus lager. Maar dat zegt natuurlijk niets over hoe het gaat op de school. Dus ik wou heel graag dat ouders, als ze willen weten, hoe zit het nu met de school? Wat voor sfeer? Wat vinden ze daar belangrijk? Dat ze dan toch echt zelf met de school gaan praten en niet alleen maar met trouw in de hand kijken naar het cijfer. Want het zegt echt te weinig, hoor. Dus u bent nogal positief over de Montessori vervolgonderwijs. Maar wanneer is het nou... Jawel, dat kan. Maar wanneer is een Montessori school nou beter voor een kind dan een gewone school? Kijk, ik denk dat... er zijn heel veel methodes in scholen. Ik heb zelf bijvoorbeeld op een Dalton-school gezeten. Ja. En dat paste heel erg bij mijn persoon. Dus ik denk dat ouders goed moeten kijken naar de sfeer in de school en naar de methode en denken van, nou, ik ken mijn kind goed. Ik ga iets weten van de pedagogiek in de school en de manier waarop ze met elkaar omgaan. En dan moet je zelf bewust kiezen. Nou, voor het ene kind is Montessori prima. Voor het andere kind is Dalton prima. Je hebt ook Frenet-scholen. Je hebt van alles nog wat.
Dat is lastig en ik stuur nu juist vanaf groep 7 ouders een zogenaamde onderwijsgids, waarin we ook een beetje uitleggen wat de verschillen zijn tussen dat soort van scholen. Ja, Dalton en Montessori zijn verschillend, maar het komt wel niet op het vrije principe. Je kunt ook heel makkelijk een kind van de Montessori naar een Dalton school sturen, heb ik begrepen. Nou, het is toch wel weer een beetje anders, maar dat leren en dat zelfstandigheid trainen, dat wil ik graag in alle scholen zien. Want als je straks student bent en je gaat naar het middelbaar beroepsonderwijs of naar hogeschool of universiteit, dan loopt er niemand achter je aan met een agenda. Hè? En oefenen van hoe plan ik nou mijn werk, hoe zorg ik dat ik op tijd mijn repetities klaar heb, dat moeten alle scholen in toenemende mate gaan doen. Je kunt er zelf staatssecretaris mee worden. Dus. En dan heb je toch wel weer een volle agenda die iedereen voor je plant. Het trouwonderzoek dat is ook even vervelend. Let vooral op rapportcijfers van de leerlingen die het en het zittenblijfpercentage. Hè? Wat zijn nou andere factoren waar je als ouder rekening mee moet houden? Kijk, ik zou heel graag willen weten, ook als ouder, natuurlijk zijn dit ook belangrijke dingen. Blijven kinderen vaak zitten? Zakken ze vaak voor eindexamens? Wat voor vakken kun je daar kiezen? Wat doen ze aan normen en waarden in de school? Letten ze goed op de leerling, zodat je niet zomaar kunt spijbelen? Doen ze ook leuke dingen? Is de sfeer leuk? Nemen ze de leerling serieus? Kortom, er zijn zoveel dingen belangrijk in een school, dat je kan niet alleen maar met een cijferlijstje werken. Dat is steeds de boodschap. Kwaliteit is echt meer dan het percentage slagers. Want je kunt ook wel eens pech hebben als school. School kan ook niet beïnvloeden. Kijk, ik heb wel vaker gezegd al over dit thema. Jongeren worden verliefd. Nou, daar kan de school gelukkig maar echt niks aan doen. Jongeren hebben soms problemen thuis. Soms hebben ze verkeerde vrienden. En natuurlijk moet scholen ook dan samen met de ouders kijken, hoe zorg je dan dat ze ook een diploma halen. Maar de gedachte dat de school alles kan, ja, dat is natuurlijk niet zo. Nee, natuurlijk niet. Er is ontzettend veel gebeld, daar zijn we heel erg blij mee. Ik heb een vraag van een moeder die wil weten of het nu beter is om je kind naar een kleine school te sturen of naar zo'n grote scholengemeenschap. Wat zegt u daarop? Ja, ook daarvan is het zo dat ik vind dat iedere school, of die nu groot is of klein, dat die zich naar de leerlingen toe kleinschalig moet organiseren. En daarmee bedoel ik, kinderen moeten gekend worden, niet anoniem, niet onpersoonlijk. Maar een kleine school heeft vaak maar één schooltype. Hè, bijvoorbeeld alleen MAVO of alleen gymnasium. En dat is natuurlijk als het plotsklaps niet lukt op de MAVO of op de gymnasium, is het weer lastig. Dus je moet ook heel goed denken van, wat zou mijn kind goed aankunnen? En altijd vragen aan de school, doen jullie veel aan leerlingenzorg? Aan leerlingbegeleiding? Aan studie- en beroepskeuze adviezen geven? Want vaak vind ik leerlingen heel moeilijk. Hè? Wat wil ik nou worden? Ja. Wat moet ik kiezen? Ja. En dat zijn hele belangrijke dingen. En daar herken je ook de kleinschaligheid aan van een school. Ook een grote. Ik heb ook wel eens de indruk dat de ouders vaak het kind naar het gymnasium toe willen praten, omdat zij dat zo prettig vinden. Terwijl het kind na een half jaar zegt van, nee, dat red ik gewoon niet. Bij ons is ook Mark Schippers. Mark, jij bent 11 jaar, je zit in groep 8. Ja. Weet jij het al, naar welke middelbare school je gaat? Nee, ik denk naar de HAVO. Ja? En waarom wil je daar naartoe? Nou, ik weet nog niet zo. Ik wil gewoon naar een school, de hoogste waar ik naartoe kan of zo een beetje. Naar de hoogste? Ja. Dan denk je, dat heb ik maar vast te pakken. Ja. Je hebt toch geen idee wat je wil worden? Of welke studierichting of je gaat studeren, weet je ook nog niet. Tineke Schippers is de moeder van Mark. Is door het onderzoek wel gaan twijfelen, geloof ik, hè? Ja, dat klopt. Ik heb dat stuk in de krant gelezen. En ik woon een beetje aan de rand van Rotterdam. En ik zeg van, is het dan niet beter dadelijk, als je naar die onderzoeken kijkt, om je kind dan buiten Rotterdam op school te gaan doen? Dus je wilt hem eigenlijk in een klein voordorpje op school brengen? Ja, bijvoorbeeld. Nou, wij wonen zelf in IJsselmonde. En als ik dan kijk, als hij naar de stad toe moet, of naar bijvoorbeeld Barendrecht of Ridderkerk, zou qua afstand in principe bijna gelijk zijn. Ja. Dan denk ik van, kan ik hem dan niet beter buiten de stad op school? Dat onderzoek heeft nog wat voet in de aarde dus. Dat onderzoek geeft daar dan toch wel hogere cijfers. Ja. Terwijl ik denk van, als ik dan naar jaren terugkijk, ook de scholen binnen Rotterdam gewoon wel goed aangeschreven staan. En denk van, wat moet je dan op een gegeven moment gaan kiezen? Ja. Want dat vind ik dan wel moeilijk. Ja, ik zou toch gewoon gaan kijken. En de sfeer opsnuiven in de school, ook goed praten met mensen in de school zelf, ook met leerlingen. Want ook in Rotterdam zijn natuurlijk hele goede scholen. En dat vind ik nou precies het risico van dit onderzoek. Daarom heb ik daar ook wat bezwaar tegen. Dat op deze manier er nu gekeken gaat worden naar kwaliteit van scholen.
Terwijl er is natuurlijk heel veel meer dat belangrijk is. Hè. Kun je bijvoorbeeld alle vakkenpakketten kiezen? Als een leerling een keer Spaans wil doen, wat ook kan hè, tegenwoordig, kan dat dan wel op die school? Doen ze ook veel aan sport of aan toneel of aan cultuur? Dus dat zijn ook dingen die staan helemaal natuurlijk niet in het cijferlijstje, maar die u misschien wel heel belangrijk vindt. Ja. En wij confronteren u nu met meneer Kastelein. Meneer Kastelein is directeur van de middelbare school in Rotterdam. Jullie kregen een 1. Ja. Ach. Maar het is heel sneu natuurlijk. Maar kunt u zich ook voorstellen dat Tineke dus een beetje huiverig is om nu naar een school die een 1 heeft gekregen, zal niet echt bovenop haar lijstje staan? Nee, ik denk het ook. Ik kan het vanzelfsprekend begrijpen. Ten meer kan ik dat begrijpen, omdat onze school voor een deel in IJsselmonde ligt. Hè? Ja. Dus we praten over hetzelfde, voor de goede orde. Ja. Daarnaast denk ik dat het heel belangrijk is wat mevrouw Neterbos juist gezegd heeft. Die zegt, het gaat allemaal om vertrouwen. Ja. Dat vinden wij dus ook. Het gaat om vertrouwen. Ja. En vertrouwen moet je winnen. Ja. Daar heb je gewoon wat tijd voor nodig. Maar heel belangrijk bij vertrouwen is dat je zegt dat het goed met je gaat. Ja. Dat je het ook aandurft om te zeggen dat het niet zo goed met je gaat. Ja. Nou, wat wij gedaan hebben, wij hebben een jaar geleden geconstateerd dat wij het niet zo goed deden. Toen hebben wij alle ouders laten weten dat we het niet zo goed deden. Ja. Toch zijn er 1500 ouders die nog steeds vertrouwen dat wij het nu beter doen. We zijn nu een jaar verder. Ja. Vorige week donderdag hebben we een behoorlijke manifestatie gehouden. Met ongelooflijk veel ouders. En ik constateer dat ouders het waarderen dat we nadrukkelijk de bakens verzet hebben. Ja. Dus ik geloof heilig in vertrouwen. Gaan ruiken, langs gaan en praten met mensen. Ja. Maar was die 1, eventjes om daarop terug te komen, was het nou wel terecht? Of ja hoor, die was echt terecht. Toch wel. Want anders misschien hadden we ons niet veranderd. Ja. Wij hebben die 1 echt een jaar geleden verdiend. In de zin van, of nou een 1 moet zijn, wil ik niet over discussiëren. Dat is niet echt interessant. Maar als je zegt van, kan het Olympus College, waar ik directeur van ben, kan die het beter doen? Dan zeg ik van ja, die kan het beter doen en die moet het beter doen, want dat zijn verplicht. Ja, ja. Maar wat moet er nou gebeuren, meneer Kastelein, om het onderwijs in de grote stad weer een beetje op niveau te krijgen? Ja, dat is best een lastige vraag. Maar als ik de grote stad even toespits op de problemen waar wij voor staan, hè? Dat is een deel van de grote stad. Ja. Dan heb je toch over dat wij dag in dag uit kampen met 33 soorten culturen. Over communicatie gesproken. Welke taal dacht u dat we moeten beheersen? Ja. Hoe denk je met de ouders te kunnen gaan praten? Een groot deel van de ouders is helaas werkeloos. Ja. Dat betekent in wezen dat vaak de kinderen niet de wind in de rug hebben. Ja. Een studeerkamer thuis, hoe bedoel je? Ja. Ze komen ook ongelooflijk gemakkelijk in de verleiding om andere leuke dingen te doen in de school. Ja. Dus mijn antwoord is simpel, hè? Mijn antwoord is in wezen heel simpel. Wat wij ervoor gekozen hebben is in wezen, als school moet je aantrekkelijker worden. Ja. Aantrekkelijker worden betekent voor ons, geef kinderen een garantie op werk als ze doen wat wij van ze vragen. In redelijkheid van ze vragen. Maar u wilt daar graag op ingaan. Ja. Ik wou u ook vragen wat u denkt te gaan doen aan het probleem van de scholen in de grote steden. Kijk, ik vind het toch niet goed dat iedereen in Nederland nu zou denken dat scholen in de grote stad niet goed zijn. Want die zijn natuurlijk wel goed. Maar het is in de grote stad zo dat we weten dat heel veel mensen heel vaak verhuizen in grote steden. Hele grote groepen mensen. Nou, als het dan gaat om het tellen van de feiten, hè, wat ook gedaan is door het onderzoek van Trouw, dan zijn dat allemaal jongeren die voortijdig de school verlaten zonder diploma. Maar de school kan daar natuurlijk niks aan doen. En ik vind dus, ik vind echt oprecht dat nou niet het beeld moet bestaan van de scholen in de grote stad zijn niet goed. Want er zijn schitterende scholen bij. En er zijn natuurlijk scholen bij waar de meest talentvolle jongeren vandaan komen. Want waar gaat het straks om? Dat jongeren, als ze gaan studeren, verder gaan leren. Want je moet allemaal verder naar het voortgezet onderwijs. Niemand kan zeggen, nou, ik heb nu voortgezet onderwijs gedaan en nu stop ik. Want dat is een beetje onverstandig. Dus je gaat allemaal doorstuderen. En dan gaat het om, weten we dan hoe goed het gaat met kinderen? Het kan best zijn dat die beide handen stadse leerlingen het straks op de universiteit veel beter redden dan jongeren die heel beschermd zijn opgevoed. Ja. Dus pas nou toch op met conclusies. Ja. Maar goed, concurrentie is wel een goede zaak, denk ik, tussen scholen. Dat ze inzien dat ze het niet goed doen, dat ze een slecht rapportcijfer hebben. Je krijgt natuurlijk concurrentie op deze manier. Ik ben heel erg voor openbaarheid ook. En ik was nu juist ook zelf bezig met aan scholen de plicht op te leggen dat ze een schoolgids maken. En in die schoolgids leggen ze dus precies uit hoe het zit met hun kwaliteit. Nou, door die hele kwestie nu met die publicatie moeten we nu een paar dingen meer gaan doen. En nu heb ik afgesproken met de Tweede Kamer dat we samen, scholen en onderwijs samen, nu echt over de volle breedte laten zien hoe zit het nu met kwaliteit, zodat je echt kunt vergelijken op dezelfde dingen. Gelukkig maar. Had het toch al eigenlijk eerder moeten zijn, of niet? Ja, maar ik zit nu 3 jaar op deze plek en toen ik daar zat ben ik meteen begonnen met die schoolgids. Ja. En dingen, wetten veranderen duurt altijd net iets langer dan je net iets hoopt. Langer dan het nodig is. Maar goed, iedereen wens ik een gelukkige goede schoolkeuze. En dat die school van een 1 maar naar een dik 10 mag gaan daar in IJsselmonde. Dank je wel. En ik wil u hartelijk danken voor uw woorden en antwoorden hier in de 5 uur show. Dank u wel.
Ook morgen is de 5-uur-show weer meer dan de moeite waard. Het is de tijd om bomen en coniferen te planten. Maar hoe doe je dat nou goed? Het is de week van de tuinen, dus Rob Verlinde komt het u zelf vertellen. En de Vlaamse superster Helmut Lotti is te gast. We praten met hem en natuurlijk treedt hij op. Kortom, morgen gewoon weer kijken naar de 5-uur-show. En ik heb inmiddels een nummer gedraaid en de telefoon gaat over. Het loopt vloeiend in elkaar. Ik wil het wachtwoord voor een hele leuke kaart hier. Kijk eens. Another nice mess. Kijk, de studio wel. Oh, het zal toch wel thuis zijn, hè? Kom nou met het wachtwoord. Ben je niet thuis? Danielle Vergozen is niet thuis. Nou, dan wens ik u maar een hele prettige avond. En bedankt voor het kijken. Ze is er niet en ze zal er ook niet komen ook. Leuke kaart was het. Je hoort het wel van je buren dat je hem gemist hebt. Danielle, niks aan te doen. U nog bedankt. U bedankt voor het kijken. En nou, tot morgen maar weer. Dag.